Verkoop kerstbomen weer in volle gang. Dagvoorziening aan de Singel organiseert kerstmarkt. Het is vandaag 9 december. Dit is het Pelemaasjournaal. Sinterklaas is nog maar net weg of de reclames op televisie, muziek op de radio en foldertjes staan alweer helemaal in het teken van de kerst. En daar hoort natuurlijk ook een boom bij. De kerstboom, de sfeermaker rond de feestdagen, wordt steeds vroeger in huis gehaald. Bij de grote bouwmarkten en tuincentra staan de bomen al midden november buiten voor de verkoop. Dat de boom met de jaren steeds eerder wordt verkocht, vindt kerstboomverkoper Han Jeuken persoonlijk wat jammer. Mensen hebben de verwachting, we kopen een boom om er tot 3 koningen mee te doen. En dan praten we over langzaamaan 6 weken. En normaal gesproken kan een boom dat niet aan. Dat duurt te lang. Nou hebben we wel de Noordmanbomen die de naalden heel goed vasthouden. Maar de gewone kerstboom, die moet je absoluut veel water geven. En als je dat niet doet, dan is hij zijn eigen vocht zo kwijt. En dan is het met 10, 14 dagen, dan begint hij echt te rammelen, zo zeggen we dat. En dan is het gebeurd. Maar het is van één kant jammer dat mensen zo vroeg komen met de verwachting dat ze de boom zo lang kunnen houden. Maar men is steeds meer geneigd om de sfeer vroeger in huis te halen. En dat is eigenlijk de reden dat ze zo vroeg die boom in huis willen hebben. Het is emotie, de sfeer wat je in huis haalt. Hè? Onder de kerstbomen zijn er veel verschillende soorten. Zo zijn er diverse sparren, waaronder de blauwspar, zilverspar en Servische spar. Maar er is één soort die er toch met kop en schouders bovenuit steekt. Ja, de Noordman is zeg maar wel eens de Rolls-Royce onder de kerstbomen. En dat is met name omdat hij zo mooi gevormd is, omdat hij zachte naalden heeft. En omdat hij de naalden goed vasthoudt. Hij prikt niet en hij houdt de naalden goed vast. En dat willen mensen hebben om de langdurigheid te kunnen garanderen. Hè? De kerstbomen zijn dit jaar relatief duur. Reden is een bepaalde schaarste aan bomen. Met name de grotere bomen die zijn schaars. Daardoor zijn ze een beetje duur. Dat wil zeggen, een boom die hier nou in pot staat, een zilverspar, die kost €20. En dan heb je een boom van ongeveer 2 meter. Ja, dat is in verhouding, als je het ziet dat die boom al 6 jaar oud is, dan is het allemaal nog niet veel geld. Maar toch, €20, 25. De duurste Noordmanboom die we hebben staan, die kost €35 en dan heb je wel een plaatje. Maar naast de echte kerstboom is er natuurlijk ook al jaren de kunstboom. En ook een trendy houten variant wordt steeds populairder. Han Jeuken merkt niet duidelijk of dit van invloed is op de verkoop van echte kerstbomen. Ik heb wel het idee dat er steeds meer mensen zijn die hier komen voor een echte boom. Die zeggen, ik heb jaren een kunstkerstboom gehad, maar ik ben erop uitgekeken. En ik wil weer een echte, ik wil weer de sfeer van de echte kerstboom in huis halen. En de kerstboom uitzoeken is ook iets wat daarbij hoort. Want je kunt wel elk jaar dezelfde boom van de zolder plukken. Maar ik geloof dat dit moment ook iets waardevols is. Ondanks de crisis denkt de Vereniging Nederlandse Kerstboomkwekers dat er zo'n 2 miljoen kerstbomen gekocht zullen worden. Volgende week zal de verkoop pas echt losbarsten. ATV Venray houdt in het weekend van 25 en 26 januari voor de 38ste keer de Vlakwatercross 2014. De aanmelding voor het tweedaagse evenement in natuurgebied Vlakwater is gestart. Het evenement is genomineerd voor de Breedte Sportprijs van de gemeente Venray. Op het programma staat opnieuw de Pelemaas TV scholierenloop voor de basisscholen. Op zaterdag 25 januari strijden scholieren om de verschillende titels. Op zondag 26 januari starten de korte en de lange cross. Dagvoorziening aan de Singel organiseerde zaterdag een kerstmarkt. Senioren die zelfstandig thuis wonen kunnen gebruik maken van deze dagbesteding. Tijdens de kerstmarkt konden mensen kerstdecoraties kopen die gemaakt zijn door de senioren. En daar zaten allerlei verschillende soorten spullen tussen. Ze breien op dit moment heel veel, dus gebreide knuffels, gebreide kussens, gebreide tassen. Maar schilderen is ook heel erg favoriet. Er wordt geborduurd, er wordt kransen genaaid, dus ja, noem maar op. Heel veel, pindamannetjes voor buiten, dus ja, heel veel. En wordt er een beetje verkocht? Er wordt goed verkocht. We zijn om 10 uur begonnen en van 10 tot 12 was het heel druk. Nu is het even iets minder, maar het loopt heel goed vandaag, ja. Met het geld dat is ingezameld kunnen de ouderen een uitstapje maken. Een leuke vooruitblik, maar ook de voorbereiding op de kerstmarkt is voor de ouderen een fijne bezigheid.
Nou, ze vinden het heel leuk. Ze hebben echt vanaf april volgens mij zijn we bezig met Kerstmis. Dus toen de zon hoog aan de hemel stond, toen zaten wij met de engelen in onze handen. Dus dat was gewoon heel leuk. En ze zijn allemaal heel enthousiast, want ze willen zelfs 's middags, als we eigenlijk spellen doen, willen ze gewoon doorhandwerken, omdat ze zoveel mogelijk af willen krijgen. Dus dat is gewoon heel leuk. Ze willen gewoon niet stoppen. Het geld dat is opgehaald, wordt door het Nationale Ouderfonds verdubbeld. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 12 uur 's middags. Dinsdagavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt droog. Naast wolkenvelden zijn er brede opklaringen. Morgen overdag is het vrij zonnig. Het waait zwak en de temperatuur komt 's middags uit op 7 graden. Bedankt voor het kijken en graag tot morgen.